Deze vreundenploeg uit Burgum stapt op een fiets voor een flinke uitdaging. Ze zullen maar liefst 400 kilometer al is het tijdens de Coast to Coast Challenge op 22 en 28 juni. Ze helden tijdens deze tocht hield op voor de Nierstichting. Zout had grote invloed op de nieren, dus wij gaan van Zoutkamp naar Zoutelanden. En daar hebben we 24 uur de tijd voor. De man die door mij voor haar maat Arie. We fietsen van een goede kameraad van ons. Die had nierklachten, nierfalen. Zeg maar. Zijn nieren nemen aan en die kende zijn net meer naar mij fietsen. Ik ga IgA, nefropathie. Dat is een nierziekte. Heb ik tol weer alleen gekregen. Maar ben erachter kwam met fietsen hier een kramp. En toen hebben we onderzoeken gedaan in het ziekenhuis. Toen kwamen ze er blijft achter met bloedonderzoeken dat het IgA, nefropathie was. Wij fietsen altijd een protesteren, of mij ook hoor, mijn groepje bedoel ik. En we gaan ook altijd naar Limburg van wie kantje wat. Maar dat kennen we al niet meer. Ik ken nou ongeveer maar de man nog 24 kilometer fietsen en dan is het batterij wel leeg. Dus dat is nou zijn deze situatie. En als we ooit een nier krijgen, dan hopen we dat weer op te pakken. Nou is het 14%, dus nou binnen nieren wel zodanig ontas dat het binnen aan het einde van de dag wel vermoeit. Kwartlont zit gauw op bed tot er van werk komt. Ja, protten sliepen. Nou, les vind ik het net, maar je moet er maar leven. Je hebt geen keuze. Je bent er nog. Jurre die fietst zelfs ook mij van zijn heid. Nou, je is altijd al groot op me, hoop ik, maar ik denk de les die, ja, ik vind hem net heel protten van, maar ik denk wel dat ik kan waarderen. Dat de man deze toch speciaal voor Arie rieden zoenen, dat moest eens nog even geheim blowen. Maar ja, zo'n verrassing dat hoort zelfs net lang van die. Toen werd het wel stil. ja, weer wel stil. Maar goed, hij was wel heel enthousiast. Ja, heel mooi. Ja. Dus ik wil dankbaar ervoor. Dus we gaan ervoor. Arie gaat in elk geval mee in de auto, maar hij zal zelf ook beziekje om een paar kilometers mee te traapjen. Zo willen ze mij zien al hoe die finishlijn komen. Mijn doel is van Zoutkamp naar Drachten en dan het laatste stuk, de laatste 30 kilometer in Zeeland. Proberen we het nou eens een stukje. Maar je dan geven we Asje natuurlijk. En misschien fietst het correct wat makkelijker als het wist het voor dorst. Zo volle mogelijk yield inzamelen van de Nierstichting. Het streefbedrag is net 10.000, dus hoe verder we kennen, hoe enthousiaster we worden. Ja. Zo is het eigenlijk wel beschouwen. We zitten nu op 8,5 volgens mij. Mooi bedrag, maar ik kan nog steeds wel mee bij.